heb praktisch mijn taxi die zal komen. Het was even aangenaam hier nog even te wandelen. Nog enkele beelden, opnieuw Perkpolder strand. Bargoed. Er is ook al redelijk veel volk daar op het hoekterras. Ik ga al een stukje te voet wandelen. Wat ik zeg, als die taxi komt, moet hij niet tot hier, kan hij wel daar op de parking. Hè. Hier ook nog de informatie. Hè. Maandag en dinsdag gesloten en de andere dagen open vanaf 11 uur. Ja, ik zie daar een voertuig afkomen. Ja, dat ziet er een taxi uit. Zo. Ja. Zo best mensen reizen door Zeeland. Goedemiddag. Goedemiddag. Ja, het is voor Hazenbroeks. Ja, oké. Er is wel een hoek hier volledig afgezonderd, hè? Ja. Ja, dat is... Ja. Oh, maar we hebben het toch gevonden, zie je wel, hè? Ja.